We bevinden ons op een vlakte van een spiegelgladde zee. Transtilla noemen ze dat op de Lofoten, die zeldzame keren dat het zo stil is. Voor ons is de zee 500 meter diep. In het wier, vlak onder ons, leven koolvis, pollak, kabeljauw en schelvis en vele andere vissoorten, vooral het broedsel. Vanuit de wierbossen gaat het verder naar beneden. Op 150 tot 200 meter diepte is bijna al het licht geabsorbeerd door het water, hoe helder en schoon dat ook is. Op zo'n 500 meter diepte is het pikdonker. Er is geen fotosynthese meer mogelijk. Het is over en uit voor alle planten. Op die diepten leeft de Groenlandse haai.